Proost. Proost. Oké, Mare is weer terug in het dorp. Nou, ik ben Maren. Ik ben 25 jaar oud en ik ben op bezoek in het dorp bij mijn lieve vadertje. Ik woon in Australië nu. Ik woon ook al 1,5 jaar in Australië. Daarvoor woonde ik in Madrid. Dus nu ben ik weer eventjes op bezoek. Yes. Jongen, dus in 2007 zijn we met ons gezin hier naartoe verhuisd. En hoe oud was je toen, Mare, in 2007? 6 jaar, ja. 6 jaar oud. En weet je daar nog iets van? Ja, ik weet nog dat we een afscheidsfeestje hadden in Nederland. Ja. En dat iedereen wist dat we weggingen natuurlijk. Ja. Ik vond het zelf eigenlijk hartstikke cool. Ik voelde me een beetje het stoere kind van school die naar een ander land ging verhuizen. Nou, we kwamen hier in de zomer. We hadden wel een stuk grond, maar eigenlijk nog geen echt huis. En een heel klein huisje in het dorp. Dat was een beetje improviseren. En dan vrij snel, na 3 weken geloof ik, begon de school hier. De lagere school, of de basisschool. Herinner je daar nog iets van? Ja, ik kan me herinneren dat het inderdaad heel warm was, dat het in de zomer was. Maar ik heb er niet een duidelijke herinnering van. Wat ik weet, dat ik geen Spaans kon. Dat is mijn grootste herinnering daarvan. Dat ik natuurlijk niet echt goed kon communiceren op dat moment. Ja. Dus het enige wat ik toen heb geleerd was no entiendo, ik versta het niet. En donde están los servicios, als je naar de wc moet, is dat natuurlijk wel handig om te weten waar dat is. Dat had ik van je op een briefje geschreven, dat herinner ik me nog, ja. Ja, dus dat weet ik wel nog. Dus we moesten aan het hek afnemen en ik zag jou in een rivier van zwartharige koppies zo die poort binnenlopen. En ik dacht, oh jongen, ik hoop maar dat ze het een beetje naar zin gaat krijgen. Ja. Dus, heeft het lang geduurd voordat je je een beetje thuis begon te voelen op school? Niet dat ik me kan herinneren, eerlijk gezegd. Ik heb een vage herinnering. Voor mijn gevoel, mijn volgende herinnering nadat ik alleen maar no entiendo kon zeggen, was dat ik in één keer Spaans kon en geïntrigeerd was. Ik kan me niet echt meer herinneren hoe dat proces exact liep. Maar voor mijn gevoel ging dat heel snel. Toen we Nederland verlieten, heb je toen afscheid moeten nemen van vriendinnen? Of had je toen veel vriendinnen? Of heb je daar nog een herinnering aan? Ja, ik had toen wel een paar goede vriendinnen, geloof ik, waar ik afscheid van moest nemen. Dat vond ik toen, geloof ik, best jammer. Ja. Nadat we naar Spanje waren gegaan, hadden we nog een paar keer... ik weet nog via Skype, hadden jullie waar videocalls georganiseerd, zodat ik en mijn zus Luna ook, maar ik ook met mijn vriendinnen kon praten via de videocall. Maar op zo'n leeftijd werkt dat natuurlijk niet echt. Dus ik weet nog dat dat ook snel een beetje vervaagd werd. Maar ik vond dat toen wel heel jammer, ja. Maar ik heb ze nog steeds op social media. Ik heb nog steeds soms contact met ze. Ik heb vooral 1 hele goede vriendin nog in Nederland die ik altijd ga opzoeken als ik in Nederland ben. En die mij soms ook komt opzoeken. Dus dat is op zich wel heel leuk. Ja. Goed, en daarna neem ik aan dat je hier misschien wel nieuwe vriendinnen of vrienden hebt gemaakt. Ja, ik heb natuurlijk eerst de lagere school en de middelbare school hier in het dorp gedaan. Dus daar heb ik toen... en het dorp ernaast natuurlijk. Daar heb ik hele goede vriendinnen gemaakt. En die ben ik nu dus ook komen opzoeken. Daar ben ik dus ook heel blij mee. En daarna ben ik naar Madrid verhuisd. Dus daar heb ik natuurlijk ook hele goede vrienden en vriendinnen. Ja, hoe zou je je sociale leven omschrijven? Ben je tevreden? Heb je veel vrienden, veel mensen die van je houden, waar je je bij op je gemak voelt? Ja, helemaal. Daar ben ik heel blij mee. Ik ben heel erg trots ook op mijn vrienden en mijn vriendinnen. Ja, zo zie ik je ook altijd inderdaad. Ja, ja, daar kan ik niks slechts over zeggen. Goed, dus na de basisschool ben je naar de middelbare school gegaan. Ja. En die was in het volgende dorp, in Miagaddas, op ongeveer 15 kilometer hier vandaan. Die was bilingue, oftewel tweetalig. Ja. Dus de helft van de vakken kreeg je in het Engels, toch? Ja, die kreeg ik in het Engels. Dus daarna sprak je perfect Engels. Ja, ik moet wel... Nee, dus. Het Engelse hier in Spanje is wel iets anders dan in Nederland. Je kan ook merken dat Spaanse mensen natuurlijk minder goed Engels kunnen dan in Nederland. En dat heeft natuurlijk ook zo zijn redenen. Ik denk ook altijd, het wordt niet goed geleerd op school. Dat is ook waar. De juffrouw zelf kan vaak niet eens zo heel goed Engels. Het gaat allemaal heel erg om diploma's en titulos en zo. Ja, dus ik kon natuurlijk wel... Ik heb dan natuurlijk wel wat geleerd, vooral wat grammatica en zo. Maar het meeste Engels wat ik heb geleerd is thuis, denk ik, met muziek en films en series. En het jaar voor de universiteit en na mijn
middelbare school had ik nog een soort van gap year. Dus toen heb ik in Cafedes gewoond op mezelf op kamers. Dat was de eerste keer dat ik dus mezelf in kamers ging wonen. Maar dat was meer gewoon om te werken en wat geld te verdienen. En volgend jaar weer te proberen. Want ik kon toen net niet in de studie die ik graag wou doen. Veel aan gehad ook. En op de werkvloer voelde je je goed behandeld? Kreeg je een beetje redelijk salaris? En vond je dat de chef aardig was tegen je? Of wat voor sfeer was daar? Ja, het is... ik nam het allemaal heel goed op. Ik heb daar hele leuke mensen leren kennen. Weer ook een paar hele goede vrienden gemaakt daar ook. Salaris in Spanje in de horeca is niet zo heel hoog. Maar dat wist ik van tevoren ook. Ja. En dat vond ik ook niet zo erg. Het huur was het ook niet zo heel duur in Cafedes. Dus dat kon ik op zich allemaal best wel goed handelen, allemaal samen. Dus ja... Ja, nou, ik vond het leuk, want ik kwam af en toe koffie bij je drinken en lekker chocola bij je eten. Inderdaad. Dat kan dan wel. Daarna ben je dus naar de universiteit gegaan in Madrid en Ja. ben je op kamers gegaan. En wat heb je daar gestudeerd? Ik heb daar Publicidad en Relaciones Públicas gestudeerd. Publiciteit en Public Relations. public relations, ja. Ja, ik zeg het meestal in het Engels. Oké. En ja, dus heel veel marketing en communicatie. En ik vind de studie heel leuk. Ik heb er ook heel veel mensen leren kennen. Het was natuurlijk COVID, dus het was een beetje... Het eerste jaar was online, wat net iets moeilijker was. Vooral om mensen te leren kennen en om daarin te komen. Ja. Maar dat beviel eigenlijk heel goed. Ik had ook heel erg geluk met de kamer die ik gevonden had daar. Met mijn huisgenoten. Die waren allemaal superleuk, super lief en aardig. Daar heb ik nog steeds contact mee ook. Dus ja, dat beviel eigenlijk heel goed. En daarna, die jaren daarna, alleen nog maar beter natuurlijk. Want toen hield het COVID op. En toen konden we weer gewoon naar de universiteit. Iedereen zien. En ik had wel een paar hele drukke jaren. Want ik was natuurlijk volop aan het studeren. En ik had daarnaast ook nog een baan. Part-time baan. En naast die twee dingen had ik ook nog een intens social life... waar ik altijd veel tijd in stopte ook. Dus ik heb eigenlijk best wel intense jaren gehad. Maar daar kijk ik op een hele goede manier naar terug. Mijn derde jaar van mijn studie ben ik naar Argentina gegaan. Want dat kon ik doen met de universiteit. Het is een soort van Erasmus dus, alleen dan buiten Europa. Dus dan heet het net iets anders, maar het concept is precies hetzelfde. Ja. En toen heb ik dus een jaar lang in Buenos Aires gewoond. Buenos Aires, en wat voor taal spreken ze daar? Spaans. Dus dat maakte het wel makkelijk. Ik heb daar heel veel mensen leren kennen, ook Nederlanders en mensen uit Engeland, uit allerlei verschillende landen. En voor hun is het sowieso, cultuurshock is groter dan met Spanje, denk ik. En ze kunnen de taal natuurlijk niet, of de meeste van hun konden de taal niet. En het niveau Engels is daar ook niet heel groot, net zoals in Spanje dus. Dus het was voor hun waarschijnlijk wel een stukje moeilijker ook van hoe kan je wat vinden en welke bus moet je nemen en waar is de universiteit en al dat soort dingen. Dat is natuurlijk, als je al Spaans kan en uit Spanje komt, is dat veel makkelijker. Maar daarna besloot je om nog ietsje verder hier vandaan te gaan. Ja, nu wel. Ja, inderdaad. Dus toen ik terugkwam van Argentinië heb ik mijn studie afgemaakt. En toen, zodra ik daarmee klaar was, ben ik naar Australië verhuisd. En daar woon ik nu al 1,5 jaar. 1,5 jaar al. Ja. Maar daar spreken ze natuurlijk geen Spaans, maar Engels. Nee. Dus tegenwoordig gaat je dat blijkbaar goed af. Ja, daar spreek ik dus heel veel Engels. Ja. Ik kon natuurlijk van tevoren al Engels, maar ik ben wel echt veel beter geworden in het Engels nu. Nu ik daar al zo lang zit. Ja. Ik spreek ook elke dag Engels natuurlijk, op het werk daar ook. Dus dat helpt wel heel erg. Daar ben ik heel blij mee. Nu je in zo'n Engelstalig land woont, of continent is het eigenlijk, hè? Heb je dan nog steeds voordeel van je Spaanse roots? Of telt het daar eigenlijk niet meer mee? Het is altijd een voordeel natuurlijk. Het is natuurlijk altijd goed om talen te kunnen, denk ik. En het is wel zo dat in Australië heb ik heel veel mensen leren kennen. Spaanstalige mensen, dus niet alleen uit Spanje, maar ook uit Zuid-Amerika. En al mijn beste vriendinnen in Australië nu zijn ook allemaal Spaans. Dus het is moeilijk om eruit te komen. Ja. Dus ja, tuurlijk, ik heb er heel veel aan gehad ook. En het is ook leuk, want mijn beste vriendinnen daar zijn nu allemaal Spaans. Dus ik spreek nog steeds Spaans elke dag. Hoe zie je de toekomst eigenlijk? Heb je voldoende band met Spanje dat je eigenlijk ook ooit uiteindelijk weer naar Spanje wilt? Of denk je van nou, in Australië heb ik het toch beter? Ja, dat is een hele goede vraag eigenlijk. Hoe ik de toekomst zie, dat heb ik nu eigenlijk geen idee. Er zijn heel veel dingen die in me opkomen die ik graag zou willen doen nog een keer. Dus ja, hoe ik dat allemaal ga doen of wat er allemaal nog komt, daar heb ik geen idee van. Maar wat ik wel zeker weet tot nog toe, wat natuurlijk ook nog kan veranderen, is dat ik wel uiteindelijk terug naar Spanje kom.
Ik vind Madrid een hele leuke stad. Nu ik weer in Madrid ben geweest, dacht ik ook van, ik heb het echt gemist. Het voelde echt even als thuiskomen. Dat was wel heel fijn. Iedereen zat lekker buiten op de terrasjes. Het was nog lekker warm. Het is natuurlijk ook perfect tijd van het jaar natuurlijk ervoor. Maar toch, het was gewoon echt even als thuiskomen. Maar er is nog een derde land natuurlijk, die van je paspoort. Je bent ooit geboren in Nederland. Ja, mijn paspoort is nog altijd Nederlands. Is dat misschien ook nog een optie voor je om in Nederland te gaan wonen of terug te gaan naar Nederland? Ik denk het niet, eerlijk gezegd. Toen ik aan het studeren was, toen dacht ik van, ik wil graag mijn Erasmus in Nederland doen. Dat leek me grappig om weer eens terug te zijn in mijn eigen land. Nederlands te praten en te kijken hoe het daar is. En dan kijken hoe leuk ik het of niet leuk ik het vind. Gewoon, want ik heb eigenlijk eerlijk gezegd geen idee van hoe ik het zou vinden om in Nederland te zijn. Voor mijn gevoel ken ik het land ook niet zo goed. Na zo'n lange tijd al buiten Nederland. Als ik mensen leer kennen uit Nederland, dan vragen ze me vaak, waar kom jij vandaan? En dan zeg ik, ja, ik ben in Arnhem geboren, maar ik kom eigenlijk uit Spanje. Dus dat is altijd wel grappig als ze me dan vragen stellen of als ze me dan iets vertellen of typische Nederlandse woorden gebruiken die ze dan nu hip zijn of zo, dan snap ik het vaak niet. Ja. Dus ik denk van ja, het beeld wat ik bij Nederland heb is waarschijnlijk niet echt een echt beeld. Dus Als je op bezoek bent in Nederland bijvoorbeeld, of met familie, reunie, of misschien daar af en toe ook nog met vriendinnen afspreekt, voelt dat dan ook als thuis voor je? Of als iets van je wortels? Of is het meer dat je daar echt je als toerist voelt? Of hoe beleef je dat? een beetje dubbel. Maar het voelt wel ook echt als thuiskomen soms. Maar dat is vooral omdat ik dan op bezoek ben bij familie. Dus dan in plekken waar je eerder bent geweest en dan vaak thuis hebt gevoeld. Dus dan voelt het wel als thuiskomen. Als ik nog vriendinnen zie, voelt het echt als thuiskomen. Maar als ik dan kijk naar de Nederlandse cultuur of de mensen, of waarom op straat woont, of hoe de samenleving in elkaar zit, dan voel ik me wel een beetje van, dit is niet mijn thuisland, laat maar zeggen. Dus het is een beetje dubbel. Ja. Dus eigenlijk die verhuizing die jouw vader en moeder bedachten, heeft jou wel een beetje ontworteld, zeg maar, van je geboorteland. Ja, dat denk ik wel. Ja. Maar ik was natuurlijk ook 6 jaar oud, dus dan denk ik dat ik was natuurlijk jong. Ja, Dus dan is dat ook logisch. ja. Dus ik denk wel dat ik een beetje ontworteld ben, als je dat zo kan noemen. Maar tegelijkertijd, ik heb natuurlijk, Nederland zit nog altijd wel in me, op een of andere manier. Mijn familie en ik heb nog vrienden en ik kom daar waarschijnlijk altijd nog wel terug. En je spreekt heel goed Nederlands. En ik kan de taal gelukkig nog. Ja, zonder accent. Ja, het is soms moeilijk om uit mijn woorden te komen. Waarom? Omdat ik dan niet meer gewend ben om Nederlands te praten. Ik spreek natuurlijk alleen Nederlands met jou, met mijn ouders, met mijn zus. En als ik mijn familie ga opzoeken in Nederland, dan ook. Dus mijn taal is niet echt, hoe kan je dat noemen? Je moederstaal. Ja, het is niet echt verder gekomen. Het is nog een beetje gebleven bij de Nederlands die ik sprak toen Je ik woordenschat. Ja, mijn woordenschat en zo. Het is allemaal hetzelfde gebleven voor mijn gevoel. Ja. Als ik nou jongeren zie in Nederland die met elkaar spreken een hele andere soort Nederlands. Wat ik misschien moeilijker vind om te volgen. Oké, dus je hebt Nederlandse roots. Je spreekt hartstikke goed Engels. Je hebt al over de halve wereld gewoond. Je spreekt accentloos Spaans. Een Spanjaard die heeft niet in de gaten dat je een accent hebt. Maar toch zullen ze, denk ik, voordat je je mond hebt opengedaan, niet vermoeden dat je Spaans bent. Jawel. Ja? Ja, ik denk dat als ze me samen zien met jou of met Lune of met andere mensen die niet Spaans zijn, dan denken ze dat ik ook niet Spaans ben. Want dan kunnen ze het zien. Maar als ik tussen de Spaanse mensen als ik tussen de Spaanse mensen zit, dan merken ze dat niet. Ja. En als je spreekt, horen ze het ook niet aan je. Nee. Voel je je nog wel echt thuis in één specifieke cultuur? Ja, dat is een hele goede vraag. Maar ja, ik voel me wel echt Spaans. Voor mijn gevoel ben ik natuurlijk in Spanje opgegroeid. Dus ik heb de Spaanse cultuur, de Spaanse taal, Spaanse mensen om me heen. Ja. Ik associeer Nederland echt met familie. Niet met mezelf op een of andere manier. Ik vind het meer, ik ben Spaans, maar ik heb een Nederlandse familie. Is dit een positieve stap geweest in jouw leven als kind en nu als volwassene? Dat je ouders naar Spanje zijn geëmigreerd?
Ja, ik denk het wel. Als ik naar mezelf kijk, dan ben ik er blij mee dat het allemaal zo gelopen is. Maar ja, alles heeft natuurlijk voordelen en nadelen, denk ik. Maar ik focus me ook meer op de voordelen. Maar als ik het kan vergelijken, dan denk ik van... doordat we naar Spanje zijn verhuisd, kan ik nu wel Spaans. Heb ik zoveel meegemaakt. Daardoor ben ik misschien wel naar Argentinië gegaan. Anders had ik dat misschien nooit gedaan. En daardoor ben ik misschien zelfs van Australië gegaan. Anders had ik dat misschien niet gedaan. Dan groei je natuurlijk op een hele andere manier op. En dan had ik misschien nu weer hele coole dingen gedaan... die ik nu niet gedaan heb. Maar dat weet je natuurlijk niet wat er dan gebeurd was. Ja. Maar ik denk... Wat wel opvallend is jouw zus. Want je hebt nog een zus, een oudere zus. Die heeft ook de halve wereld al gezien en gewoond, hè? Ja. Die heeft ook nog in Zwitserland gewoond en in Zweden en in Noord-Spanje, waar ze nu ook weer is. En langdurig in India verbleven en Sri Lanka. En die spreekt ook alle talen. Dus jullie hebben beide een beetje zijn van die wereldburgers geworden. Ja. Denk je dat dat allemaal komt door deze immigratie naar Spanje? Ja, ik wil geloven dat het niet daardoor komt. Dat ik dat gewoon in me had al. Ook als we in Nederland waren gebleven, dat ik dat sowieso had gedaan. Maar het heeft waarschijnlijk wel geholpen. Dat is moeilijk om te zeggen. Ik weet niet hoe het was gegaan als we in Nederland waren gebleven. Maar ja, ik denk dat het wel geholpen heeft. Want daardoor ben ik wel veel zelfstandiger geworden ook. En ik ben meteen op mijn 18 op kamers gegaan. En ik ben, het heeft wel allemaal geholpen waarschijnlijk. Ik heb wel altijd al gezegd, wat ik me wel heel leuk lijkt, wat ik sowieso wil doen met mijn eigen kinderen, is ze tweetalig opvoeden. Of het nou zonder immigratie of met immigratie is. Ik denk dat ik het liefste zonder immigratie doe, maar dan wel tweetalig opvoeden. Ah, dat is ook interessant. Maar ja, dat is maar een idee. Dat is, zoals jij ook al zei, ik ben echt totaal niet bezig met mijn eigen kinderen krijgen. Maar dat heb ik wel altijd al gezegd, dat ik ze minstens tweetalig wil opvoeden. Of drietalig dus, want natuurlijk Engels, dat moeten ze natuurlijk sowieso leren. Ja, dan zit je al op 3 inderdaad. Dus dat lijkt me wel cool als ik ze drietalig kan opvoeden vanaf kleins af aan. Want daar denk ik dat ik heel erg geluk mee heb. Want ik zie heel veel mensen om me heen die een nieuwe taal willen leren. En daar hebben ze best wel veel moeite mee. En het is ook hoe ouder je wordt, hoe moeilijker het wordt. En bij mij is dat vanzelf gegaan. Ik heb zonder moeite, of zonder veel moeite, heb ik 3 talen. Dus ik kan nu nog een andere taal leren als ik zou willen en daar mijn moeite in stoppen. Maar ik heb 3 talen zonder moeite erin gestopt. En dat denk ik altijd van, dat is een heel groot voordeel. Dus dat wil ik mijn kinderen ook geven. Ja, als ik alleen ben, dan denk ik soms in het Spaans, soms in het Nederlands. Hangt een beetje vanaf wat ik daarvoor heb gedaan, denk ik. Als ik nu na een hele dag met jou Nederlands praten, ben ik in mijn eentje. Dan denk ik waarschijnlijk in het Nederlands ook door. Je zus Lune, die spreekt ook goed Spaans, uiteraard. Als je nou samen met Lune bent, wat spreken jullie dan? Nederlands. We spreken wel Nederlands. Maar ik moet zeggen, het is wel een soort van mix. Want we mixen er heel veel Spaanse en Engelse woorden doorheen. En dat is natuurlijk, dat kunnen wij makkelijk doen, want wij spreken allebei die 3 talen. Ja, wat vind je van mijn Spaanse uitspraak? Ik vind dat je goed Spaans kan. Je kan het natuurlijk wel merken dat je niet Spaans bent. Maar je schaam je hier voor je vader vanwege mijn rare accent? Nee hoor. Je zusje wel. Nee, nu niet meer. Ik weet nog dat ik altijd tegen Sipi, onze kat, sprak ik ook altijd in het Spaans. Oh ja, daar had je een hele goede band mee. Dus dat is ook een Spaanse kat. Ja, daarom. Dus ja, dat doe ik dan in het Spaans. Vind je het leuk om iets te zeggen tegen de kijkers? Tegen jou dus? Ja, ik denk als jullie kinderen hebben, hoe jonger ze zijn, hoe makkelijker het is voor hun om ze te integreren en Spaans te leren. Dus, en dat gaat vanzelf. Daar hoeven ze zich van tevoren niet zorgen om te maken. Op het moment dat je op school zit, kan je niet anders. Dus dan gaat het vanzelf en dan zit je er meteen in. En in mijn geval ben ik er nou, als ik er nou op terugkijk, heel blij mee. Je verandert zijn toekomst natuurlijk. Maar ja, je verandert zijn toekomst ook als je beslist om het niet te doen. Ja. Dus dat is natuurlijk moeilijk te weten van tevoren. Dat is een mooie gedachte, ja. Dus er is altijd nog tijd om terug te gaan. Als ik denk van ik wil toch maar terug naar Nederland, dan kan ik dat altijd nog doen. Dus dat kunnen zij dan ook doen. Ja. Oké, nou dan gaan we afsluiten. Je hebt vanaf je geboorte een favoriete knuffel. Die lag meteen al in je wiegje. En die heb je nu nog steeds. Ja. Hoe heet die? Het is achterbeer. Dat is een beer, toch? Ja, een knuffelbeer. Het is een knuffelbeertje.
Oké, tot je 6e jaar heb je daar Nederlands mee gesproken. Ja. De vraag van vandaag. Welke taal spreek je nu met zachte beer? Nederlands. Nog steeds Nederlands? Ja. Oké. Ik heb zachte beer nu niet bij me. Zachte beer ligt in Australië. Nou, dat was het dan. Dankjewel Mara dat je mee wilde werken aan dit interview. En ik ben hartstikke trots op jou en je zus met deze hele immigratie en hoe jullie alles gedaan hebben. Dankjewel. Doei! En dan is het nu tijd voor... El postre del vídeo. ¿Qué tal? Mira, saluda a la cámara. Qué guapo eres, chapo. Mira la cámara. Saluda. ¿Quieres decir algo? Chapo no quiere decir nada.